Het Nationaal Jeugdinstituut zal binnenkort elders worden ondergebracht, zegt minister Stephen McAndrew van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken. Het jeugdparlement maakte nu gebruik van een vergaderzaal bij het ministerie van Openbare Werken. We gaan ook aan het bekijken waar we NJI kunnen huisvestigen, zodat de jongeren daar naartoe kunnen gaan voor hun begeleiding, advies en andere zaken. We denken dat het het pand zal worden aan de Franse Panenstraat, wat we voor een jaar hebben. Want dat heeft ook een goede ruimte waar de jongeren kunnen vergaderen. De minister geeft verder aan dat de jongeren die deel uitmaken van de jeugdraad, de CARICOM jeugdambassadeurs en de Millennium Development Goals ambassadeurs nu ook trainingen volgen. De trainingen zijn bedoeld voor het bevorderen van hun communicatieskills. Zodat door diverse consultants die worden ingehuurd om dat te doen. Ze hadden een tijdje terug hadden ze bijvoorbeeld een training van mevrouw Emmy Hart, dat weet ik zo uit het hoofd. Om ze toch wel communicatietechnieken en dergelijke bij te brengen. Dus ja, het antwoord is ja, ze worden getraind. En dat is een traject dat gedurende hun heel zittingstermijn zal plaatsvinden. Jeugdvertegenwoordigers worden eind van deze maand uitbetaald voor de laatste 6 maanden van 2023, waarna de uitbetalingen voor 2024 zullen volgen.